Anders kun je altijd het dwaren dicht wassen. Braaf, kom maar. Goed zo. Kom maar. Kom. Kom maar. Goed zo, braaf. Kom maar. Is net eng. Kom maar. Goed zo. Braaf. Kom maar. Joehoe. Kom maar. Goed zo. Mathilde, Marije en Mirte. Mirte. Hey. Mathilde, Marije en Mirte.
Marije. Zo. Marije. Mirte. En Mathilde. Zullen we dit er weer even voorscoren? En hoe doe ik dat toch? Ja.
Zie je?